Vrijdag startte de Hazekeutel al met de vastelavond. In Landweert werd door de Klimboom, de Kruutwis en de Montessori school een lange kleurrijke optocht door de wijk gehouden. Doe het handen op kop en zak eens naar de grond. Doe het handen als een haas en spring wat in het rond. God wat lang en schud op kont, nog een beetje meer. Spring dan met z'n allen goed, dan doe het nog een keer. Doe met, in de jeugdtent. Doe met, in de jeugdtent. Jeugdtent, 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 jeugdtent. Doe met in de jeugdtent. Wat hebben jullie een mooi voertuig. Dankjewel. Ja, en wie gaat er nou rijden? Ik denk onze chauffeur, maar ik weet niet of mijn prinses ook zo goed kan rijden. Kan je goed rijden? Ja. Nou, jij zou dat wel graag willen natuurlijk, hè? Ja, zeker. Ja, en als je dat nou gaat doen, weet je waar de remmen zitten? Denk hier? Ja. Ja, en als je gas gegeven dan? Hier? Ja. Als die motor staat, dan werkt die volgens mij wel. Ja? Oké. En wat gaan jullie nu doen? We gaan de optocht rijden, ja. En hoe vind je dat zo op die mooie wagen? Leuk. Leuk? Ja. En wie heb je nou als adjudant erbij je? Ik heb Tim is mijn adjudant. Ja. En Isabelle is de prinses. De adjudant van de prinses is Josje en de nacht is Sietske. Oké. En wat ga je vandaag nog meer doen dan alleen met de optocht? Ga je ook nog echt feest vieren? Ja, dadelijk, vanmiddag gaan we nog echt feest vieren in de school. Oké, dan wensen we je daar heel veel plezier mee. Ik ben een van de Raad van 11. Ben je een van de raadsleden? En wat hebben jullie zo al gedaan vandaag? Bij het carnavalsbal hebben we veel gedanst en veel gevierd. Ja, en nou vanmiddag? Wat gaan jullie vanmiddag nog doen? Nu nog de optocht en vanmiddag gaan we nog allemaal leuke dingetjes doen die te maken hebben met carnaval. Kun jij je nog herinneren, toen jij uit Castricum naar Venray kwam, dat ik jouw carnaval heb leren vieren? Dat klopt, ja. Dat klopt inderdaad. Ik kon ook de mensen helemaal niet verstaan. Dus het was voor mij allemaal heel nieuw om echt carnaval te vieren, ja. Maar als ik het zo zie, dan is het je wel gelukt om je kleinkinderen dat wel te gaan leren. Ja, maar mijn kleinzoon woont in Hilversum, maar die moet natuurlijk ook leren carnaval vieren. Dus ja. Nou, dan is al die moeite heel wat jaren geleden in ieder geval niet voor niks geweest, toch? Nee, dat klopt. Dus, carnaval blijft carnaval. Een prachtig feest. Oké, dankjewel en veel plezier. Lees de schieven taal.
Hoe vind je het in de optocht? Leuk. Leuk. Maar wat is nou leuk? Nou, ja, alle kinderen die zo kijken naar je en de muziek. En wat vind jij ervan? Nou ja, een beetje ook hetzelfde wat Rick zegt. En ook je staat voorop in de optocht en je mag zwaaien en dat is helemaal top. Dat is helemaal top. En dan heb je nog 2 hele mooie dames bij je. Wat doen die voor jullie? Nou, Rick en ik zijn zeg maar de prins en prinses en wij doen zeg maar zorgen dat het feest op de school helemaal leuk en cool wordt. En wat doe jij dan nog? Ja, ik help Eve en ik probeer er ook met ons 4 probeer ik ook een heel leuk. Dus jullie maken er eigenlijk met z'n 4 een heel groot feest van. Ja. Maar jij bent wel een bofkont, hè? Hoezo? Nou, met 2 van die mooie dames. Nou. Hè? Nee. Oh ja, nee, sorry hoor. Nou, ik wens jullie nog heel veel plezier. Dankjewel. En maak er een groot feest van, hè? Ja. Dankjewel. Het regent, het hagelt en de chauffeur ziet niks. Bij de buurwijk, nog de vuurwerk, stikt die handen op. En route wissen, route wissen, route wissen, route wissen, route wissen, route wissen. Weerom en vira knallen in het Roosland. Alle hazen keutels, vissen hand in hand. Met de vaste loven, het de prins voor. Rosse dansen springen.